Sifat Allah tidak bisa berubah. De eigenschap, karakter van God kan niet veranderen. Dia kudus. Hij is heilig. Oh, nggak bisa dirubah itu. En die kan niet veranderd worden. Dia benci dosa. En hij haat de zonde. Itu nggak bisa berubah. En dat kan ook niet veranderen. Dia mengasihi orang berdosa. Dat hij ook de zondaar lief heeft. Itu nggak bisa berubah. Dat kan ook niet veranderd worden. Dan seterusnya dengan sifat-sifat itu Enzovoort en al die karakters, yang eigenschappen. bisa diubah. Maar wat wel veranderd kan worden, Kalau gereja berdoa als de gemeente bidt, adalah keputusannya. is zijn beslissing. Nah, dia mulai nulis tentang Musa En hij schreef over Mozes dalam Keluaran 32. in Exodus 32. Tuhan marah kepada Israel. De Heer was boos op Israël. Tuhan akan bunuh mereka semua. De Heer zou het hele volk vernietigen. Musa berdoa. Maar Mozes bad. Dia naik banding ke surga. En hij kwam eigenlijk een hoog beroep bij de Heer. Nggak bisa begini Tuhan. Hij zei, Heer, dat kan toch niet zo Mesti zijn? begitu Het Tuhan. moet zo zijn. Tuhan merubah keputusan. En de Heer heeft zijn beslissing veranderd. Kenapa seringkali banyak masalah dalam kelompok kita, dalam jemaat yang Tuhan percayakan kepada kita, nggak pernah selesai masalah Waarom itu? zijn er zoveel problemen in onze gemeente, in onze groepen, dat tot nu toe nog niet eigenlijk opgelost zijn? Karena kita tidak menggunakan kuasa gereja itu. Omdat wij eigenlijk de macht van de gemeente niet gebruiken. Sehati. Eenparig. Saudara, inilah usaha iblis dalam gereja. En dit is namelijk de poging van de duivel in de gemeente. Membuat kita tidak sehati. Dat wij niet eenparig kunnen zijn. Karena iblis tahu, Want de duivel weet, kalau kita sehati, wanneer wij eenparig worden, iblis nggak punya kuasa sama dan sekali. heeft de duivel geen macht meer. Maka itu gereja En daarom is de gemeente adalah satu-satunya kelompok yang saya pernah lihat di dunia paling suka ribut dan bertengkar. is daarom een van de groeperingen in de wereld die het meeste problemen en vaak twisten met Saya nggak elkaar. tahu kalau di Belanda kelompok arisan itu lebih aman, saudara. In Indonesië is dat namelijk een groep van die arisan, die groep van Apa itu? ja, in Nederland dit is contact met elkaar, ja. Ya, Lions Club itu lebih aman. Lions Club is eigenlijk veel veiliger. Aduh, yang namanya gereja, saudara. Aduh, En dalam. als je praat over de gemeente, dan kun je je hoofd schudden. Maka itu kadang-kadang saya ini heran itu lihat banyak anak-anak Tuhan. En daarom ben ik zo verbaasd als ik zoveel godskinderen zie. Kok seneng buka gereja? Heran Dat ze saya. het zo fijn vinden om gemeentes te stichten. Terus buka. En steeds maar nieuwe gemeentes gaan stichten. Saya bilang itu nggak takut mati itu orang. Die mensen zijn niet bang om dood te gaan. Yang Tuhan suruh saja Die gemeentes die de Heer opgedragen heeft, masih banyak daar persoalan. heb je al zelfs veel problemen. Apalagi nggak Tuhan suruh. Wat te meer als het niet door de Heer is opgedragen. Lebih enak buka warung bakso, lebih aman. Beter dat je een basso restaurant opent. Itu lebih aman. Dat is veel veiliger. Maka itu saya beritahu kepada semua saudara yang hadir. En dan wil ik aan u allen zeggen die hier tegenwoordig is. Jangan menghina Tuhan Yesus, saudara. Beledig de Heer Jezus niet. Dengan membuka gereja sebanyak-banyak itu menghina Tuhan Yesus. Dat u zoveel mogelijk gemeentes wil stichten en daardoor beledigt u de Heer. Yang ada aja masih belum beres. De bestaande gemeentes zelf zijn nog niet eens in orde. Mau buka lagi satu. Wil je weer een nieuwe openen? Coba yang ada ini ditolong betul-betul. Maar laat toch de bestaande, help daar juist mee. Ondersteun dat. Saya lupa tadi cuma nyebut Jerman dan Belanda. Tanya di Belgia juga lupa, Pak Dokter. Oh, ook in België. Iya, Gemeentes lupa. in België. Sudah ya, dari Swiss, Australia, Al die landen, Prancis. Australië, Swiss. Ada lagi yang belum disebut? Frankrijk is al Semuanya. Parijs. Oh. Mana Indonesia? Oh, di Indonesia nih. Ja, van Indonesië. Oh ya, maaf nggak tahu. Ya, dari Indonesia. Ya dari Indonesia juga ada. Dari kota mana itu? Jadi jangan segampang itu buka gereja, saudara. Ga niet te overhaastig een gemeente openen. Lebih baik kita gabung kelompok yang ada di situ. Ayo sama-sama. Laten we liever aansluiten met de bestaande groeperingen die er al zijn. Oh, apalagi kalau sampai ini di Indonesia, saya nggak tahu di Belanda ya, di Eropa, di Indonesia, saudara saya sampai gitu loh. Saya bilang Tuhan kok sabar bener, Tuhan ini rasanya. Wat er meer in Indonesië, ik weet niet of het zo in Nederland is, maar in Indonesië zijn er zoveel groeperingen. Denk, oh Heer, wat hebt u toch zo'n geduld met deze mensen allemaal? Karena sebagian mereka buka gereja itu karena kolektenya. Want eigenlijk zijn er sommigen die de gemeente stichten vanwege de collectors die Bisa terima perpuluhan en juga. ook de tienden die ze mogen ontvangen. Kan kurang ajar betul. Het is toch wel erg brutaal. Karena mereka bilang kalau buka usaha lebih repot.
Maar ze zeggen namelijk, als ze een bedrijf gaan beginnen, is het nog veel moeilijker. Ngurus izin, ngurus pajak, ngurus pegawai. Moet je al Udah. die vergunningen en ook al die belastingen en al die medewerkers nog allemaal gaan regelen. Ternyata buka gereja lebih enak. En bleek dus om een gemeente te stichten veel makkelijker is. Nyewa gedung saja. Ah, je huurt iemand een gebouw. Oh, nanti panggil pembicara yang bagus-bagus. En dan zullen we allemaal die bekende sprekers maar uitnodigen. Oh, lalu kolektanya banyak nanti. En dan zal de collecte ook veel zijn. Wah, itu kurang ajar betul. So. En dat is werkelijk brutaal. Maka itu satu kali saya berkata dalam pertemuan pendeta-pendeta, Daar heb ik ooit gezegd toen in een samenkomst van voorgangers. bersyukur kepada Tuhan bahwa di Indonesia pemerintah begitu keras, izin gereja dipersulit. Ik dank de Heer dat het heel moeilijk is in Indonesië om gemeentes te stichten. Ada pendeta yang marah kepada saya. Er waren dus voorgangers die boos zijn. Mereka bilang, kamu antikris ya? Kaget juga. Zei iemand. Saya bilang, coba jangan ngomong antikris dulu, dengarkan saya mau ngomong ini. Zijn niet te gauw over antichrist, maar hoor eerst wat ik wil zeggen. Kalau pemerintah Indonesia mempermudah izin gereja, Wanneer de Indonesische regering het vereenvoudigt en makkelijk maakt om saya gemeente te stichten, percaya setiap 50 meter satu gereja, 50 meter dan satu geloof gereja. ik dat in Indonesië elke 50 meter weer een nieuwe kerk wordt gesticht. Apalagi yang namanya orang Indonesia suka ngomong begini, wah khotbahnya baik-baik semua, pinter itu Ja. khotbah. Als we denken dat de Indonesische mensen kunnen allemaal zo goed praten. Buka gereja pasti rame itu. Oh, dan zal als je een kerk opent, dan zal het weer heel erg druk worden. Betul nggak, bisa bayangkan nggak kalau pemerintah Indonesia memberi los mudah gitu izin gereja? Wah, Je kunt je rusak itu, voorstellen als de saudara, Indonesische rusak. regering dat allemaal toestaat, dan komen al die kerken en dan wordt alles helemaal stuk gemaakt door al deze dingen. Saya tidak rindu itu terjadi di Eropa, saudara. En ik hoop niet dat dit in Europa zal gebeuren. Tapi penyakit itu mulai nular ke Eropa juga. Maar ook die ziekte die gaat ook over en wordt besmettelijk hier voor Europa. Senangnya itu dibuka gereja. Wat Heran ze saya. fijn vinden om gemeentes te openen en te Ya, stichten. sekarang Tuhan bawa dari Indonesia pada rame-rame membuka gereja semua ke sini. En ook diegenen die in Indonesië gemeenten en kerken willen openen, willen ze allemaal naar Europa gaan om weer nieuwe kerken te stichten. Saya bersyukur kok Tuhan tuh nggak beri hati saya seperti mereka yang lain begitu. En ik dank de Heer dat ik niet hetzelfde hart heb als hen. Bertahun-tahun saya melayani di Eropa, Jarenlang heb ik in Europa gediend. tapi nggak ada sedikit pun satu kebanggaan dalam hati saya bahwa saya pernah membuka gereja di Eropa. Er is Enggak helemaal satu geen enkele pun. keer een trots in mij dat ik een gemeente geopend heb of gesticht heb hier in Europa. Maka itu saya berkata kepada gereja yang seperti itu, En daarom zei ik aan een gemeente zoals die, itu bukan gereja, saudara, dat is geen gemeente, tapi McDonald. maar het is McDonald's. Ya nggak mau buka di semua kota yang En er ada. wordt overal in elke stad een McDonald's geopend. Karena pakai sistem franchise betul-betul. Omdat het eigenlijk een franchise itu apa ya? Nggak tahu ya bahasa Belandanya apa ya. Yang harus bayar ke pusatnya itu loh. Ja, ook franchise ya? Iya, Gewoon, hè? franchise. Dat is een franchise. Ya kan McDonald begitu. Kita beli dari Amerika, kita buka di sini, kita mesti bayar lagi ke Ja, sana ja. begitu ya. Oh ja, dat is namens ook dat je dus als je bij McDonald's gewoon weer een nieuw bedrijf opent, maar je moet wat betalen ook naar het hoofdkantoor. Karena sama gereja yang seperti itu sama seperti Kentucky Fried Chicken, Big Mac, lalu apa Burger King, lalu McDonald sama sudah saudara. En het stichten van zulke gemeenten is hetzelfde zoals bij McDonald's openen van een bedrijf van McDonald's, Kentucky Fried Chicken enzovoort enzovoort. Karena di pusatnya sana ditulis kami sudah punya cabang di mana, oh terus bangga. En daar bij het hoofdkantoor worden allemaal opgeschreven waar ze allemaal al die bedrijven hebben geopend. En zij zijn ontzettend trots. Saya berani berkata dan saya tahu saya tidak bersalah. En ik durf dit te zeggen en ik weet dat ik niet fout ben. Pesan ini ya, saya ngomong ini. Goed onthouden, maar dit zeg ik. Kalau ada pendeta dari Indonesia datang ke Eropa En als er een voorganger komt vanuit Indonesië naar Europa dan cari orang yang nganggur-nganggur itu, en die zoekt de werkloze christenen terus mulai diganggu, ayo buka cabang en ini, die buka probeert cabang dan uitgedaagd worden. Ik begin alvast een Oh nanti gemeente. aku sumbang ini, aku sumbang Oh, dan itu. zal ik bijdragen en ondersteunen vanuit Indonesië. Oh kalau ketemu orang rakus-rakus itu saudara, En als je van die ja, gulzig en die hebberige mensen krijgt. pasti seneng. Oh ya buka aja di tempatku, Oh, buka dan aja. zei ja, open maar bij mij thuis. Nanti aku begini, nanti aku begitu. Dan zal ik dit gaan regelen en dat gaan regelen. Saya berkata demi nama Yesus, En ik zeg in de naam van Jezus, itu bukan gereja. dat is geen gemeente. Ingat, gereja adalah sekelompok orang yang mewakili dirinya di muka bumi. Weet één ding, dat de gemeente is een groep mensen die de Heer Jezus hier op aarde vertegenwoordigen. Sampai orang-orang yang di sekitarnya bisa lihat, oh itu Yesus ada di sini. Zodat de mensen in de omgeving kunnen zien, oh daar is Jezus.
Saya sedih, saudara, lihat rekan-rekan saya di Indonesia. Ik ben erg bedroefd als ik zo mijn collega's in Indonesië zie. Bisa rame-rame mau ke Eropa itu ada apa? En dat ze allemaal zo druk bezig zijn om naar Europa te gaan. Waarvoor? Kalau mau jujur, En als je eerlijk wilt zijn mengasihi Tuhan, en de Heer lief hebt, kenapa nggak mau buka cabang di Aceh? waarom open je jezelf dan niet Ayo, een kerk iya in enggak? Aceh dan het Buka Losse cabang Sumatera? di hutan Kalimantan sana. Of daar in de bossen van Kalimantan, Lu kenapa jungle. ribut-ribut di Eropa? Waarom willen we allemaal zo druk maken om naar Europa te gaan? Saya pesan ini demi nama Yesus. En ik wil je doorgeven in de naam van Dari Jezus. semua kota, Van alle steden, dari semua negara. in alle landen in Kalau Europa. ada pendeta-pendeta dari Indonesia yang nganggur-nganggur itu, En als er zulke, nganggur ya, pendeta met een nganggur. Iya. Zulke werkloze voorgangers, ze zijn niet werkloos, ze Iya. zijn juist hard Ya, werken. di Indonesia banyak, di Indonesia banyak. ja, ja. Ya. Bukan di sini, bukan di sini, Ja, Pak John. dus in Nederland zijn er zulke veel werkloze van die werkloze voorgangers, evangelisten. Ya, mereka cuma buang uang aja, saudara. Ze smijten eigenlijk met geld. Coba kalau uang tiket itu mereka pikir pakai untuk menolong yang di desa-desa. En als ze hun ticket gebruiken eigenlijk om de desa-gemeentes te ondersteunen. Mereka bangga, kami sudah melayani di Eropa, kami sudah menginjil di Eropa. Maar ze zijn zo trots, we hebben al in Europa gediend en gewerkt in Europa. Itu enggak jujur, saudara. Dat is eigenlijk niet eerlijk. Karena mau buka cabang. Omdat ze eigenlijk iets willen openen, een gemeente willen openen in Europa. Maka itu saya pesan ini demi nama Yesus. En daarom wil ik het doorgeven in de naam van Jezus. Tenanglah dalam tempat di mana Tuhan tempatkan saudara. Wees daar blij mee op de plaats waar de Heer je geplaatst heeft. Uruslah orang-orang itu. En regel en onderhoud die mensen daar te plaatsen. Jadikan murid Tuhan Yesus. En maak hun de discipelen van de Heer Jezus. Itu yang luar biasa. En dat is iets geweldigs. Nah, sekarang itu kuasa kerja sehati ya, jaga diri En baik-baik. dat is het werk van de eenparigheid. Laten we voor elkaar gaan waken hierin. Tuhan akan bekerja dalam kelompok, dalam jemaat kita luar biasa. Dan zal de Heer ook op een geweldige wijze in onze gemeente werken. Nah, sekarang orang-orang yang bikin masalah itu mau diapakan enaknya? En nou, wat moeten we doen met die mensen die problemen vormen in de gemeente? Kalau dia tepung dibuat dakwat enak, betul. Als je hem kneedt en daarvoor die dawat gerecht gaat maken, dan zal hij iets lekkers maken. Jangan-jangan coba ngomong itu ayatnya nggak ada, cuma saya nggak ada. Dat zijn alleen maar woorden. Nah, kita tahu di sini diajar oleh Tuhan Yesus. En we weten hier dat de Heer Jezus ons leert. Kalau ada orang yang berdosa di antara kita, Als er iemand gezondigd heeft onder ons, ketemulah 4 mata. ontmoet hem onder 4 ogen. Misalnya saya salah, Bijvoorbeeld als ik fout ben lalu Bro John tahu saya salah. en broer Daniel weet dat ik fout ben. Bro John tidak boleh ngomong dulu kepada orang lain, dia harus datang dulu kepada saya. Mag broer Daniel niet bij andere mensen komen om daarover te spreken. Hij moet eerst naar mij toe komen. Lalu kami dua mulai bicara. En dan kunnen wij met elkaar gaan praten. Kalau saya bertobat dan sadar akan kesalahan saya setelah ditegur oleh Bro John, En als ik dan bewust ben en ik ben overtuigd dat ik fout ben omdat ik vermaand werd door broer Daniel, berarti selesai sudah. dan is het afgelopen. Saya harus menyerahkan diri saya kepada Bro John. En dan moet ik mezelf dus Saya harus menyerahkan diri. menyerahkan. Iya. Ik moet me overgeven aan broeder Daniel Untuk didoakan terus, om voor mij gebeden te worden, untuk dibimbing, om geleid te worden, untuk dituntun om ook geleid te worden, supaya saya nggak begeleid te salah terus. worden, zodat ik niet altijd fout ben. Tapi kalau setelah ditegur dan saya tidak mau ngaku, Maar nadat ik misschien terecht gewezen word en ik wil daar niet belijden, Tuhan Yesus mengajar luar biasa di sini. dan onderwijst de Heer Jezus hier op een geweldige manier. Bro John harus panggil seorang saksi yang tahu tentang masalah saya. Dan moet broeder Daniel iemand, een getuige roepen die ook weet over mijn situatie. Nah, ada satu saksi lagi. Dan komt er weer 1 getuige Jadi bij. 2 orang Er zijn sekarang. er 2 mensen Ngomong sudah. en die spreekt dan met mij. Ternyata saya tetap nggak mau bertobat. En als ik blijk niet te willen bekeren Tetap ngotot pada kesalahan itu. en steeds willen vasthouden aan die fout, Maka Tuhan Yesus memberikan contoh pelajaran yang bagus dalam jemaat. dan heeft de Heer ook hier een mooi voorbeeld gegeven aan de gemeente. Serahkan masalah saya kepada jemaat. Dat mijn zaak ook aan de gemeente wordt overgedragen. Lalu jemaat akan menentukan saya ini harus diapakan. Dan zal de gemeente bepalen wat er met mij gedaan zal worden. Kalau setelah saya ditegur oleh jemaat saya bertobat, saudara, En als ik na de terechtwijzing van de gemeente dan bekeerd, maka saya diterima lagi dalam jemaat itu. dan word ik weer in de gemeente toegelaten en aangenomen. Tapi kalau setelah jemaat pun menegur saya tetap tidak mau berubah. Maar nadat de gemeente mij terechtwijst en ik niet wil veranderen,
Tuhan memberikan saudara kesempatan dan geeft de Heer ook u de gelegenheid untuk melepaskan saudara yang satu ini. om ook los te laten deze persoon. Bukan dibenci ya, Niet om gehaat te worden, bukan dibuang. niet om verworpen te worden, Walaupun ada kata-kata yang kasar rasanya di situ. alhoewel er hier misschien wat van die grove taal gesproken wordt. Anggap mereka seperti orang tidak mengenal Allah atau seorang pemungut cukai. Dat ze ook als een tollenaar of als een heiden worden beschouwd. Tetap saudara, kita harus mengasihi dia, tapi saya akan terangkan ini. Maar we moeten hem blijven liefhebben met die... Kita tetap mengasihi dia dat we hem liefhebben dengan kuasa doa. met de kracht van het gebed. Bukan mengasihi dengan perbuatan. En niet liefhebben met onze handelswijze. Bisa beda, tahu bedanya ya. Dat is namelijk het verschil. Kita nggak boleh benci orang itu, We mogen die persoon niet haten, tapi harus tetap mengasihi. maar we moeten hem blijven liefhebben. Tapi nggak dalam perbuatan. Niet in onze doen en laten. Jadi setelah orang itu diserahkan kepada jemaat dan dia tetap tidak mau berubah, Maar nadat die persoon aan de gemeente is overgeleverd en die wil nog steeds zich niet bekeren, kita nggak boleh libatkan dia dalam pelayanan apapun juga. dan mogen we die persoon niet meer betrekken in wat voor bediening ook, welke bediening maar ook. Kalau dia tetap mau tinggal dalam jemaat, silakan tinggal. Maar als hij wil blijven in de gemeente, dan mag hij nog wel blijven. Kita nggak boleh menjauhi dia. We mogen hem niet verwijderen. Dalam doa kita mengasihi dia. En in gebed moeten we behoren hem lief te Kita hebben. tetap berharap Roh Kudus mau merubah dia. En we blijven bidden aan de Heilige Geest vragen dat de Heilige Geest hem zal doen veranderen. Kalau dia nggak tahan kumpul kita karena dia sudah tahu kesalahannya, En als hij niet met ons kan blijven in de gemeenschap met ons, omdat hij weet wat zijn fout is, dan dia mau keluar, en hij daardoor weg wil gaan, jangan ditahan, houdt hem niet tegen. tapi kita ngomong kepada dia, En dan zullen we hem aanspreken. kami tetap mendoakanmu. We zullen steeds voor je blijven bidden. Kami tetap mengharapkan kamu kembali. En we blijven steeds hopen dat je terugkomt. Ternyata dia nggak mau kembali. En als hij niet terugkomt, Berarti itu bukan tanggung jawab kita lagi, saudara. dan is dat ook niet meer onze verantwoording. Itu tanggung jawab dia dengan Tuhan sendiri. Dat is de verantwoording van hem ten opzichte van de Heer zelf. Teruskan pelayanan kita, En dat wij doorgaan met onze bediening. gembalakan yang ada, En wijd ook degene die we onder onze hoede is. didik mereka sebagai murid Tuhan Yesus. Onderwijs hen ook als de discipelen van de Heer Jezus. Kalau dia buat macam-macam yang di luar, En als hij verschillende dingen doet buiten de gemeente, jangan terpengaruh apa-apa. laten wij ons daarin niet beïnvloed worden. Sebab biasanya dalam keadaan seperti itu iblis selalu mencari-cari hal lagi. Meestal in zulke gevallen dan zoekt de duivel ook wat zaken weer. Tujuannya cuma satu yang iblis buat itu, Want er is maar één doel waarom de duivel voor ogen heeft. membuat hati ini jengkel. Dat ons hart dus eigenlijk kwaad wordt. Hati-hati itu, saudara. En wees voorzichtig. Kalau kita jengkel, Want als we kwaad worden in ons hart, kuasa gereja hancur. dan zal de kracht van de gemeente ook stuk gaan. Yaitu kuasa doa tadi nggak ada kuasanya lagi. Dan zal er ook geen kracht meer zijn van het gebed. Apapun yang dia buat, En wat die ook doet. apapun yang mereka buat, En wat ze ook doen. tetap hati ini jaga. Daar moeten we steeds blijven waken over ons hart. Kami masih punya urusan banyak. We hebben nog andere zaken te doen. Terserah dah kamu mau apa urusan sana. Kami En masih urusan als banyak we dat dengan willen gaan doen Tuhan. is het hun zaak, maar we hebben nog onze zaak. Ini jemaat ini masih perlu diurus yang En ada ook deze ini. gemeente moeten we nog zo regelen. Nah, seringkali iblis menipu kita di situ. En vaak ook bedriegt de duivel ons hierin. Tapi tetap penuh ada kasih loh dengan dia. Maar we hebben nog wel liefde voor hem. Jelas ya sampai di sini? Is dat duidelijk tot zover? Nah, ini gereja, saudara. Dit is de gemeente. Luar biasa Tuhan bekerja. Op een geweldige manier wil de Heer werken. Maka itu didik jemaat yang Tuhan percayakan kepada kita untuk jadi seperti yang Tuhan inginkan. En daarom onderwijst de gemeente zoals dat een gemeente mag zijn zoals God het verlangt van ons. Ya. Saya kembali kepada yang dua orang tadi itu ya. Ik ga weer terug over die twee mensen. Jadi boleh sambil minum kopi, Dat je als je samen zo koffie drinkt. boleh di park misalnya. Oh, dat je ook op in het park kan zijn. Yang dua orang tadi itu Oh, die twee mensen. Ya. Ja. Isinya apa? Wat is de inhoud daarvan? Jadi yang disebut gereja itu isinya apa? Kita mulai dengan Wat is de inhoud van een gemeente zijn? kitab Roma. En we kijken dat uit de brief aan de Romeinen. Ya, kitab Roma Romeinen, pasal yang ke-14. Romeinen 14. Saya senang sekali menyelidiki perjanjian baru tentang gereja dalam kata ini, saudara. En ik ben altijd blij om namelijk over betekenis van de gemeente te bestuderen uit Kata ini, Romeinen 14. Yaitu kata saling.
Het woord elkander. Di dalam perjanjian baru banyak sekali kata saling ini, saudara. In het Nieuwe Testament lezen we vaak over het woord elkander. Ya, jadi itu isi dalam gereja. En dat is de inhoud van de gemeente. Ya, mulai ayat 1, saudara baca. We lezen vanaf vers 1 1. dan 2. Vers 1 en 2. Romeinen 14 vers 1 en 2. Aanvaard de zwakken in het geloof, maar niet om overwegingen te beoordelen. De een gelooft dat hij alles eten mag, maar de zwakke eet plantaardige voedsel. Ya, ayat 11 sekarang. En vers 11. Ya, silakan. Want er staat geschreven, zo waarachtig als ik leef, spreekt de Heer, voor mij zal alle knie zich buigen en alle tong zal God loven. Ya, jadi bagus bukan di dalam gereja itu isinya seperti ini. Dat het fijne is dat de inhoud van de gemeente, dat het dit mag zijn. Galatia sekarang, saudara. In Galaten, Pasal yang kelima, hoofdstuk 5, mulai ayat yang ke-14 dan 15. zullen we lezen de versen 14 en 15 van Galaten 5. Nah, ini jangan terjadi dalam kehidupan kita. En ik hoop dat dit niet gebeurt in ons leven. Silakan dibaca. Want de gehele wet is in één woord vervuld in dit: gij zult uw naaste lief hebben als uzelf. Indien gij echter elkander bijt en vereet, ziet dan toe dat gij niet door elkander verslonden wordt. Nah, ayat 15 tidak akan terjadi dengan kita Vers 15 zal niet met ons gebeuren kalau ada orang itu yang kita pakai cara Matius 18 kita lakukan. als wij dat doen zoals Mattheus 18 ons heeft voorgeschreven. Jadi orang yang memang nggak mau tunduk, nggak mau taat pada perintah, ya udah kalau mau keluar ya biar keluar. Dus als die persoon zich niet wil onderwerpen, ook aan het gebod van God, en die wil eruit gaan, laat die maar eruit gaan. Karena sudah ditegur dengan satu orang tidak mau terima. Want die is er reeds terecht gewezen door één persoon en die wil dat niet aannemen. Lewat 2 orang juga tidak mau terima. En middels 2 personen wil die het ook niet aannemen. Sampai seluruh jemaat pun tahu kesalahannya, tetap tidak mau terima. En zelfs toen de hele gemeente ook zijn fout wist en hij het niet wilde aannemen. Nah, biar orang itu kita serahkan. Kalau kamu mau tetap di sini, ya udah, kamu nggak usah pelayanan apa-apa. Kalau mau keluar silakan keluar. Dat wij tegen die persoon zeggen, nou oké, als je hier wil blijven in de gemeente mag je blijven, maar als je eruit wilt mag je ook eruit. Maka kita nggak akan saling menggigit, saling menelan, nggak akan. Dan zullen we niet elkaar gaan bijten en vereten. Hati-hati, ada perpecahan kelompok dalam jemaat kita. Jangan itu terjadi. Laat er geen scheiding of splitsingen komen van groeperingen binnen onze gemeente. Itu menyakitkan hati Tuhan betul-betul. Want dat zal het hart van de Heer gaan bedroeven. Biasanya selalu terjadi karena ada satu orang dulu yang mulai di situ, saudara. En vaak gebeurt het doordat één persoon daar in die groep is. Dan tidak dilakukan cara seperti Matius 18 tadi. En niet gedaan wordt zoals in Mattheus 18. Ya, Galatia 6 sekarang. En Galaten 6, Ayat 1 dan 2. de versen 1 en 2. Broeders, zelfs indien iemand op een overtreding betrapt wordt, helpt gij, die geestelijk zijt, hem terecht in een geest van zachtmoedigheid. Ziende op uzelf, gij mocht ook eens in verzoeking komen. Vers 2. Verdraagt elkanders moeilijkheden, zo zult gij de wet van Christus vervullen. Dengan demikian kita memenuhi hukum Kristus. Indah bukan kata-kata ini? Zo zult gij de wet van Christus vervullen. Jadi kalau hukum Kristus dipenuhi dalam jemaat, En als de wet van Christus in de gemeente vervuld wordt, pasti Yesus akan nampak dalam kelompok kita, saudara. dan zal de Heer Jezus ook werkelijk zichtbaar zijn in onze groep. Ibrani 10. En in Hebreeën 10, Mulai ayat yang ke-22 sampai 25. beginnende van de versen 22 tot en met 25. Hebreeën 10, de versen 22 tot en met 25. Ibrani 10, 22 sampai 25. Ini yang terakhir. 10 vers 22 tot en met 25. Laten wij toetreden met een waarachtig hart, in volle zekerheid des geloofs, met een hart dat door besprenging gezuiverd is van besef van kwaad, en met een lichaam dat gewassen is met zuiver water. Tunggu sampai sini dulu. Ja, vers 20. Saudara, jadi ayat 22 itulah syaratnya kita menjadi anggota gereja. Vers 22 is namelijk de voorwaarde en de vereiste om een gemeentelid te worden. Ada istilah baptisan di situ, dicucikan, dimandikan dengan air. Er is hier een begrip van de waterdoop dat gezuiverd wordt, besprenging en zuivering door water.
dimurnikan Gewassen worden. hati nurani kita, disucikan. Gewassen is met zuiver water. Dat ook ons besef gezuiverd wordt. Saudara, inilah syarat jadi anggota gereja. En dit is namelijk de voorwaarde om een gemeentelid te Bukan worden. sekolahnya yang ditanya, kamu sekolah apa, lulusan apa, bukan. Er wordt niet gevraagd naar uw scholing of van welke school ben je afgestudeerd. Bukan soal kerjaanmu, rumahmu, gajimu, bukan. Het gaat niet om wat over je werk of over je salaris of over je huis. Tapi 3 hal yang saya katakan dalam ayat 22 ini. Er zijn 3 dingen hier in vers 22. Saya balik dari bawah, bukan dari atas En ik ga ngomongnya. met een omgekeerde volgorde vanaf beneden ga ik. Jadi Onderaan. tubuh kita dimandikan dengan air supaya bersih. Dat ons lichaam gewassen wordt met water zodat het zuiver en schoon wordt. Hati nurani kita Baik, disucikan dari semua dosa masa lalu. En ook ons besef van in ons hart eigenlijk gezuiverd wordt, ook van het verleden. Dengan masalah kepahitan, masalah kebencian, semua disucikan hati kita. Met alle zaken van haat, nijd of van bitterheid. Lalu yang ketiga, En derde, kita beroleh keberanian bertemu dengan Tuhan tanpa takut lagi. dat wij in volle zekerheid Menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas, berani maksudnya. en in volle verzekerheid en vrijmoedigheid kunnen toetreden met een waarachtig hart. Ini syarat jadi anggota gereja. En dit zijn eigenlijk de voorwaarden om gemeentelid te worden. Jangan sekali-kali menerima anggota gereja Ontvang geen gemeentelid yang hatinya penuh dendam, penuh kepahitan. die nog vol bitterheid en wrok in zich heeft. Begitu dia masuk sekali aja, Want op het moment dat hij binnenkomt in de gemeente, baru sekali ketemu, pas 1 keer is hij gekomen, dia sudah cerita tentang 5 orang yang menyakitkan dia. dan beginnen al te praten over die 5 mensen die hem ooit hebben pijn gedaan. Kalau kita belum melayani orang ini Als we die persoon nog niet hebben bediend, sampai sembuh betul hatinya, totdat hij helemaal genezen is, kita masukkan dia jadi anggota, en we hem als gemeentelid wah, aanschrijven, bisa rusak betul-betul gereja itu. dan zal die gemeente stuk gaan. Jadi Stuk lopen. ini syaratnya, saudara. En dit is namelijk de voorwaarde. Hati nuraninya Zijn geweten, zijn besef disucikan betul-betul. gereinigd moet zijn. Berapa kali kita menemukan kesulitan dalam jemaat? Hoe vaak ervaren wij problemen in een gemeente, Punya anggota jemaat seperti tahu Jepang. dat we gemeenteleden hebben zoals de Japanse tahu. Saudara tahu nggak bedanya tahu Jepang dan tahu Cina? Beda, De saudara. Japanse en de Chinese tahu. Tahu Cina itu masih keras, De Chinese tahu is hard. tapi tahu Jepang itu halus sekali. Maar de Japanse tahu is heel erg fijn. Kalau bawa mesti hati-hati. En als je dat zo meedraagt, moet je heel voorzichtig doen. Goyang sedikit pecah dia. Als je maar even beweegt, valt het uit elkaar. Die Nggak ada tahu. orang yang seperti itu, saudara. En er zijn mensen die ook zoals die soort tahu zijn. Ngomong keras salah, Als je te hard spreekt, dan is het ook ngomong fout. pelan salah, Praat je wat zachtjes met hem, dan is het ook fout. dihormati salah, Eer je hem, is het ook fout. didiamkan salah. En dan doe je niks aan hem, dan Aduh, ini orang repot bener, saudara. Maar dat is heel ontzettend moeilijk, zulke mensen. Nah, harus dilayani dengan ayat 22 ini. Dan moet het eigenlijk ook bediend worden met vers 2. Als vers Disembuhkan 22. hatinya, Die moet het hart genezen worden. terus dilayani sampai tuntas. En dat die volledig wordt bediend. Saudara, terjadi selalu dalam gereja kalau ada orang-orang nggak dilayani total, sudah dia Het pasti. gebeurt vaak in de gemeente als zo'n persoon niet helemaal wordt bediend, dat er problemen Ini yang buat ontstaan. pendetanya cepat mati ya orang-orang Dit kayak is de gini. oorzaak waarom de voorgangers zo vroeg kunnen sterven. Lalu ayat 23 silakan In dibaca. vers 23 zullen we gaan lezen. Laten wij de belijdenis van hetgeen wij hopen onwankelbaar vasthouden. Want hij die beloofd heeft is getrouw. Luar biasa. Dat is geweldig. Ini syarat kita setelah kita jadi anggota jemaat. En dit is eigenlijk onze voorwaarde nadat wij een gemeentelid zijn geworden. Semua anggota jemaat di dalam itu Al die gemeenteleden daarin harus punya keyakinan yang sama, teguh berpegang kepada pengakuan pengharapan kita. moeten het. Menteri-menteri kalah dengan saudara. De ministers verliezen van u. Kenapa? Waarom? Karena menteri itu bisa pensiun. De ministers kunnen met pensioen gaan. Iya toh kalau dia sudah pensiun ya sudah nganggur. Maar als hij met pensioen gaat, dan doet hij niet meer. Dan is hij al een futs. Dan doet hij niets. Tetapi kalau Tuhan panggil kita sebagai pelayannya, Maar als de Heer ons geroepen heeft als zijn dienstknecht, kita nggak bisa pensiun. dan kunnen wij niet met pensioen gaan. Susu tambah tua,
Juist als we ouder worden, tambah rajin. dan worden we ijveriger. Kalau dunia kan kebalik. En de wereld is dus omgekeerd. Tua, Als je ouder wordt, pensiun. dan ga je met pensioen. Enggak, kita enggak begitu, saudara. Wij niet. Maka itu saya katakan bahwa saudara dan saya sebagai hamba Tuhan itu jauh lebih tinggi kedudukannya daripada seorang menteri di satu negara. En daarom zeg ik tegen u dat wij als godsdienstknechten eigenlijk veel belangrijker zijn dan de ministers in deze wereld. Karena nggak ada istilah pensiun buat kehidupan kita. Want er is geen term van pensioen voor ons in ons leven. Saya percaya En ik geloof semua kita sebagai pemimpin jemaat, saudara, dat wij allen als leiding van een gemeente, banyak sekali repotnya. dan zijn we ontzettend druk. Saya percaya banyak di antara kita setuju kalau saya katakan kalimat ini. En ik geloof dat velen van u mee eens zullen zijn als ik het volgende zin zou gaan zeggen. Lebih baik ngebalakan bebek daripada ngebalakan orang. Het is beter dat je ene gaat hoeden dan mensen gaat hoeden. Betul nggak? Is het waar of niet? Aduh, repotnya ngurus orang ini, saudara. Het is moeilijk om mensen te hoeden. Ya, saya ingat Pak Yakub Nahway pernah berkata, Ik heb ooit aan de woorden van broeder Jacob Nahway gedacht. dia seorang gembala dari Jakarta. Hij is namelijk een voorganger in Jakarta. Oh, lebih enak ngurus orang utan daripada ngurus orang, katanya. Beter om namelijk orang-utans te hoeden en te wijden dan mensen. Iya, sama-sama orangnya tapi beda belakangnya ini. Beter orangs of mensen, maar het is een verschil aan de achterlaatste woord. Pak Yakub bilang kalau ngurus orang utan, Broeder Jacob Nahway zegt, als we een orang-utan moeten gaan regelen of gaan hoeden, cuma bawa tongkat aja. hebben we alleen maar een stok nodig. Mereka takut semua. Zijn ze allemaal bang. Kalau ngurus orang, Maar als je de mensen moet gaan regelen, mau bawa tongkatmu nggak takut en orangnya. dan gebruik je een stok, dan zijn ze niet bang voor je. Maka itu banyak pendeta cepat mati, saudara. En daarom zijn er zoveel voorgangers die doodgaan, snel doodgaan. Ya enggak, karena capek. Omdat ze moe zijn. Aduh, udah ngurus jemaat itu repot luar Het is biasa. ontzettend moeilijk om gemeente te regelen. Nah, kenapa itu terjadi, En saudara? waarom is dat zo? Karena kita tidak melihat contoh yang benar yang Alkitab ini katakan. En omdat wij eigenlijk niet het juiste voorbeeld hebben gezien wat de Bijbel daarover spreekt. Kita hanya mengikuti apa yang terjadi di sekitar kita. En wij volgen alleen datgene wat rondom ons heen gebeurt. Kita lihat gereja yang sana begitu. En we kijken, oh die gemeente is zo. Bagus ya. Oh, dat is een mooie gemeente. Terus yang sana bagus lagi. En daar ook een mooie gemeente. Terus kita lihat jemaat yang Tuhan percayakan kepada kita kok lain. En dan denken we, oh de gemeente die God ons toevertrouwd heeft is zo'n andere gemeente. Wah, kita mau coba-coba meniru yang seperti sana. Oh, we zullen misschien die nadoen, die gemeente daar nadoen. Baru mau dimulai. En we beginnen nog net met het nadoen van die andere gemeente. Ribut sudah. En we beginnen dan met botsingen. En Yang satu bilang begini, satu bilang begitu. En de ene wil zo en de ander wil zus. Aduh, sudah pusing, sudah pusing. En je krijgt er alleen maar kopzorgen van. Saudara, kita akan lihat firman Tuhan hari ini. En laten wij, broeders en zusters, het woord van God zien. Supaya kita tahu apa yang Tuhan inginkan sebagai hamba Tuhan, pemimpin dalam kehidupan kita ini. Dat we mogen zien wat eigenlijk de Heer wil als godsdienstknechten van ons leven. Saya berusaha untuk sesingkat mungkin berbicara, Ik wil zo kort mogelijk gaan spreken, supaya saudara bisa ada waktu untuk bertanya. zodat u tijd hebt om vragen te stellen. Karena ini workshop. Want het is een workshop. Jadi seperti kita masuk dalam satu bengkel. Het lijkt dat we in een garage binnenkomen. Ada mobil rusak di situ. En als er een auto stuk is, Jadi kita nggak cuma lihat aja. zullen we niet allemaal naar die auto gaan zien. Oh, rusak. Oh, die stuk. Enggak, kita harus buat sesuatu untuk yang rusak Dan ini. moeten we iets gaan doen zodat er gerepareerd wordt. Nah, kita ini tukang-tukangnya semua. En wij zijn zo allemaal die monteurs. Ya, jadi siapkan alat-alatnya. En nu moet u met al die gereedschappen klaarstaan. Kita bersyukur alatnya cuma satu ya, buku Alkitab ini aja. Gelukkig hebben we maar één gereedschap en dat is het woord van God. Aduh, coba banyak kita tambah bingung saudara melihatnya. Meer gereedschap, hoe moeilijker het wordt. Tapi sebelum itu, saya ingin kenalkan secara ringkas saja. En ik wil nu eigenlijk in het kort gaan voorstellen. Oh ya, dari Swiss, En van Zwitserland, Rika, dari kota apa kamu blues? Duitsland, Blues ya, blues, di Montana ya. Montana. Jangan tanya ski, itu ski resort yang terbaik saudara untuk Eropa. Ya. Dat is de beste ski-oord. Dia sekolah perhotelan. Zij is in een hotelschool. Jadi ada jemaat Indonesia juga di sana. En daar is ook een Indonesische gemeente. Oh, kita bersyukur Tuhan kerja di antara orang-orang Indonesia secara luar biasa, saudara. We zijn de Heer dankbaar dat de Heer op een geweldige manier werkt onder de Indonesische mensen. Yang Jerman, Belanda, kenalkan sini sendiri nanti, nggak cukup waktunya. En die zijn ook van Nederland en van Duitsland. We zullen het niet allemaal vertellen, want dan is het Tapi untung tijd. kita dapat tempat sini. Maar het is fijn dat we hier de plaats hebben. Telat-telat langsung makan di bawah, bisa turun nanti. Ja. Langsung. En als we te laat zijn, kunnen we nog rechtstreeks gewoon naar de eetzaal om te eten. Iya. Baik, jadi kita akan lihat
firman Tuhan sore ini, En saudara. we willen deze middag naar het woord van God zien. Bukan lihat contoh-contoh yang ada. We gaan niet zien naar de voorbeelden die er zijn. Saya bisa bayangkan begini, saudara. Kalau Tuhan Yesus bisa kita temui sekarang ini, Ik wil me namelijk zo voorstellen als we de Heer Jezus zo nu zullen ontmoeten. lalu kita tanya kepada dia, En we hem zullen vragen. Tuhan, kira-kira perasaanmu dengan gereja ini gimana sekarang? Hoe is uw gevoel namelijk voor de gemeente heden ten dagen? Saya bilang kalau saya ketemu dia, pasti dia akan jawab begini. En ik weet als ik hem straks zo die vraag stel, dan zal hij het volgende antwoord geven. Mau muntah saya. Hij zei, ik wil me overgeven namelijk. Karena als ik gereja de itu buat gemeente- saya pusing. Want de gemeente die maakt mij alleen maar kopzorgen. Bezorgde kopzorgen voor mij. Gereja itu buat saya sakit perut. En ik krijg er allemaal buikpijn van. Aduh, buat nggak bisa tidur aja. En ik kan niet slapen. Saudara, maka itu kita akan lihat firman Tuhan. En daarom laten wij nu Gods woord zien. Gereja itu apa sebetulnya? Wat is eigenlijk de gemeente? Sederhana sekali, saudara. Het is eigenlijk heel erg eenvoudig. Gereja adalah sekelompok orang De gemeente is namelijk een groep van mensen yang mewakili diri Allah, diri Tuhan Yesus di muka bumi ini. die eigenlijk God vertegenwoordigen hier op aarde. Renungkan ini betul-betul. Overdenk dit heel goed. Gereja adalah sekelompok orang yang mewakili Tuhan Yesus di muka bumi ini. De gemeente is namelijk een groep mensen die de Heere God vertegenwoordigen hier op aarde. Saudara nggak usah mikir gedungnya, acaranya, yang khotbah siapa, yang ini. Jangan mikir itu dulu, sudah capek. Denk maar tambah. niet eens na naar het gebouw of wie zal gaan spreken en hoe het programma moet zijn van de dienst. Je raakt er alleen maar verward van. Pokoknya pikirkan bagaimana jemaat yang Tuhan percayakan kepada saya untuk saya pimpin, bagaimana bisa mewakili Tuhan Yesus di muka bumi. Laten we alleen maar denken dat wij het volk van God moeten vertegenwoordigen die hier op aarde is. Sebetulnya seluruh dunia itu pertanyaannya sama. Eigenlijk in de hele wereld is de vraag hetzelfde. Kalau saya simpulkan dalam satu kalimat pertanyaan mereka di dunia ini, Als ik het samenvat in één woord voor de gemeente hier op aarde, orang-orang itu bertanya begini, saudara. dan vragen de mensen: Di mana alamatnya Tuhan Yesus? waar is het adres van de Heer Jezus? Aku ini mau ketemu dia. Ik wil hem ontmoeten. Kira-kira setuju nggak kalau dunia bertanya seperti itu sekarang ini? Bent u het mee eens als de wereld ook deze vraag zou stellen? Di mana alamatnya Tuhan Yesus? Waar is het adres van de Heer Aku mau Jezus? ketemu dia. Ik wil hem ontmoeten. Seharusnya gereja menjawab, En moet de gemeente eigenlijk het volgende antwoord kunnen geven: datang ke kami. kom bij ons. Tuhan Yesus tinggal dengan kami. Want de Heer Jezus woont bij ons. Nanti kamu akan ketemu Tuhan Yesus. Straks zul je dan de Heer Jezus ontmoeten. Itu yang luar biasa. En dat is geweldig. Tapi sekarang nggak begitu, sudah. Maar vandaag is het niet zo. Belum sempat ketemu Tuhan Yesus, Voordat ze de Heer Jezus ontmoeten, orang-orang sudah pusing dulu. dan zijn de mensen al verward. Gereja yang mana ini? Wat voor gemeente is dit? Banyak bener. Zoveel. Kadang-kadang ada satu jalan, En in één straat zelfs, in één straat, nggak panjang jalan itu. geen lange straat, Ada 4 gereja sudah. zijn er ongeveer 4 kerken. Terus mereka bingung yang mana. En dan zijn ze verward, ja, welke kerk moeten we naartoe gaan? Terus tiap-tiap gereja bilang kami yang paling baik. En elke kerk zegt, wij zijn de beste. Lalu masing-masing gereja berdiri di depan pintu gedungnya. En ze masing-masing apa? Masing-masing orang berdiri di depan pintu En gedung de gereja. mensen van iedere gemeente staat voor hun kerkgebouw. Terus ada orang-orang jalan. En als de mensen zo voorbij lopen, Oh, masuk ke sini lebih kom naar bagus binnen. kamu. Kom naar binnen. Yang sebelah, oh masuk ke sini aja kamu En de lebih ander zegt, bagus. kom maar naar binnen. Terus orang itu bingung. En de mensen raken verward. Maka itu kenapa akhirnya banyak orang Eropa sekarang ini. En daarom is het zo dat vele Europeanen, Mereka sudah nek dengan gereja, saudara. dat ze eigenlijk al helemaal verzadigd zijn, al eigenlijk misselijk zijn van de kerken. Mereka lari ke Buddha. En dan gaan ze over naar het boeddhisme, Mereka lari ke Hindu. over naar het hindoeïsme. Lihat yoga laris sekarang di En Eropa kijk ini. maar in de yoga gebieden is het erg in. De Europeanen. Meditasi laris sekarang. En ook die meditaties zijn er erg in. Karena orang sudah capek. Omdat de mensen al moe zijn. Banyak persoalan dalam hidupnya. Er zijn zoveel problemen in hun leven. Mereka itu cari jawaban. En ze zoeken naar het antwoord. Seharusnya gereja yang harus memberi jawaban. Eigenlijk moet de gemeente een antwoord kunnen geven. Een Karena antwoord kunnen geven. gereja adalah mewakili Tuhan Yesus di muka bumi ini. Want de gemeente vertegenwoordigt de Heer Jezus hier op aarde. Ini yang terjadi sekarang ini di Eropa, saudara. Maar wat hier gebeurt nu in Europa. Atau di tempat-tempat lain juga. En ook op vele plaatsen. Salah satu contoh. Een van de voorbeelden. Kalau ada saudara di antara saudara orang-orang Sumatera Utara, orang Batak. Als er iemand is van u die vanuit Noord-Sumatra is, een Batak. Sudah 6 tahun ini, saudara, terjadi pertengkaran terus dalam gereja Batak. Er zijn namelijk zo 6 jaar lang een soort woordenwisseling of
strijd onder de Batak-christenen. Bayangkan di dalam gereja bunuh-bunuhan, saudara. Dalam gereja. In de kerk wordt er gemoord. Sampai suatu hari itu terjadi salah bunuh. Ada salah? Ya, salah membunuh. Dat op een gegeven moment dat er iemand verkeerd werd vermoord. Tukang listrik lagi betulin lampu di gereja dibunuh. Het was een elektricien die eigenlijk toen vermoord werd. Yang kelompok yang tidak senang menganggap orang itu anggota gereja itu. En die persoon die eigenlijk de bepaalde groepen niet niet mochten, die dacht dat die eigenlijk de gemeentelid was van die gemeente. Akhirnya tidak sedikit di antara mereka yang pindah ke Islam. En daardoor zijn het gevolgen daarvan zijn dat er velen die overgingen naar het islam. Karena yang bertengkar, Want die toen redetwisten en met elkaar in de klins raakten, selalu pemimpinnya. waren dus de leiders. Jemaatnya nggak ngerti apa-apa. En de gemeenteleden wisten daar niets van af. Lalu jemaat ini bingung. En ze waren verward. Maka itu kembali kepada prinsip ini. En laten we daarom teruggaan naar dit principe. Gereja adalah sekelompok orang Dat de gemeente een groep mensen is yang mewakili Tuhan Yesus di dunia ini. die de Heer Jezus vertegenwoordigt hier op aarde. Saudara, jangan sibuk dulu organisasinya. Laten we ons niet druk bezigen met de organisatie. Itu urusan nanti. Dat is van latere zorg. Saudara, jangan sibuk dulu masalah alat musiknya. En maakt u druk om de muziekinstrumenten. Saudara, jangan sibuk masalah fasilitas yang lain. En ook voor die andere faciliteiten. Tapi sekelompok orang yang berkumpul itu, Maar de groep mensen die bij elkaar komen, sebagai pemimpinnya, als leider, saudara dan saya harus membawa mereka. moet u en ik hun brengen. Bagaimana hidup mereka bisa sungguh-sungguh mengasihi Tuhan Yesus. Hoe hun leven werkelijk zo kan zijn dat zij de Heer Jezus lief hebben. Dalam hidup sehari-hari mereka taat pada firman En Tuhan. ook in hun dagelijks leven dat ze gehoorzaam zijn aan het woord van God. Jadi bukan acaranya, Dus het gaat niet om het Liturginya programma, maksudnya. het gaat niet om de methode, tapi bagaimana firman ini nyata dalam kehidupan kita. maar hoe het woord van God werkelijkheid kan zijn in ons leven. Mari kita lihat Yohanes 13 tentang hal ini. Laten wij daarover lezen in Johannes 13. Yohanes 13 Johannes 13, mulai ayat 33 sampai 35. vanaf versen 33 tot en met 35. 34 35 maaf. De versen 43 en 35. Yohanes 13 Johannes 13, de versen 34 en 35. langsung aja bahasa Belanda. Een nieuw gebod geef ik u, dat gij elkander lief hebt. Gelijk ik u lief gehad heb, dat gij ook elkander lief hebt. Hieraan zullen allen weten dat gij discipelen van mij zijt, indien gij liefde hebt onder elkander. Ya. Saudara, kalau kita lihat ayat ini manis dan indah sekali. Als u hier deze versen leest, dan zijn het lieflijke versen. Inilah gereja itu. En dit is eigenlijk de gemeente. Ayat 35 khususnya. En in het bijzonder vers 35. Dengan demikian Hieraan semua orang akan tahu zullen allen weten bahwa kamu adalah murid-muridku. dat gij discipelen van mij zijt. Jadi artinya jelas bukan mewakili Tuhan Yesus. Hier is het heel duidelijk dat het de Heer Jezus vertegenwoordigt. Semua orang akan tahu Dat allen zullen weten bahwa kamu itu muridku. dat gij mijn discipelen zijt. Semua orang akan melihat En alle mensen zullen zien bahwa aku ini gurumu. Kalau dat saya ik uw balik. meester ben. Saudara sering dengar bukan kata-kata itu muridnya bagaimana? Wah, pasti gurunya seperti itu. U hebt vaak gehoord hoe de leerlingen zijn, zo is ook de meester. Jadi kalau dunia bisa percaya Tuhan Yesus Als de wereld in de Heer Jezus kan geloven, karena melihat murid-muridnya, omdat zij eigenlijk zijn discipelen zien. bahwa sebagai murid-murid kita tunduk kepada pelajaran guru kita. En als zijn discipelen onderwerpen wij aan de meester, aan onze meester. Jadi sederhana gereja itu artinya, saudara. Dus de betekenis van de gemeente is heel eenvoudig. Mulai hari ini kami berharap kepada saudara semua para pemimpin jemaat, En vanaf vandaag hoop ik ook voor de leiders van de gemeente, kita pulang hari Senin dari tempat ini, als we straks maandag teruggaan van deze plaats kembali kepada tempat kita masing-masing. en teruggaan naar onze respectieve plaatsen, Jangan membuat bingung jemaat. maak de gemeente niet verward. Aduh, jangan khotbah yang tinggi-tinggi. Laten wij geen hoge, moeilijke preken doen, Sampai gereja jadi tempat tidur yang paling enak. zodat ook de gemeente een plaats is waar men maar heerlijk in kan doezelen tijdens de Karena preek. dingin, Omdat het koud is, yang khotbah nggak dimengerti. en er wat gesproken wordt niet begrepen wordt. Wah, itu di rumah nggak bisa tidur, Thuis kan je niet slapen, di gereja bisa tidur. kun je juist in de kerk slapen.
Karena apa? Terlalu tinggi, nggak kena kepada kebutuhan jemaat. Omdat het veel te hoog gegrepen is en de noden van de gemeente niet aanraakt. Tapi kalau kita pulang dari sini, Maar als we thuis gaan, naar huis gaan van deze plaats. ajak semua saudara kita yang bersekutu dengan kita. En nodig al je broers en zussen uit die met ons samen een gemeenschap hebben. Untuk hidup menjadi murid Yesus yang sungguh-sungguh. Om te leven als een ware discipel van de Heer Jezus. Taat pada semua yang dia katakan. En ook gehoorzaam te zijn op alle dingen wat de Heer zegt. Pasti semua orang akan melihat. En dan zal iedereen zien Siapa gurunya ini. wie de meester is. Lalu mereka akan ketemu Tuhan En Yesus. dan zegt ja, ik heb de Heer Jezus ontmoet. Nah, apa yang dia minta dalam perintah ini? En wat heeft hij hier in dit gebod gevraagd? Yaitu saling mengasihi. Dat we elkander lief hebben. Dalam perintah baru. Als, in dit nieuwe gebod. Luar biasa ini saudara. Dat is geweldig. Kalau ada perintah baru berarti ada perintah yang lama. En als er een nieuw gebod is het zeker ook een oud gebod. Dan betul, perintah yang lama adalah kasihlah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Ja, en dat is namelijk dat je elkander lief hebt zoals je jezelf lief hebt. Ya, jadi kalau perintah yang baru bukan begitu. Kasihlah saudaramu seperti aku mengasihi kamu. Beda jauh. Maar het nieuwe gebod zijn namelijk heb elkander lief zoals gelijk ik u lief heb. Jadi beda. Dat is een verschil. Kalau kita mengasihi saudara kita seperti kita mengasihi diri kita sendiri, itu masih ada egoisnya. En als wij bijvoorbeeld elkaar lief hebben zoals wij onszelf lief hebben, dan is dat een egoïsme. Saya suka sambal, saudara. En ik hou van sambal. Kalau saya punya saudara yang saya kasih, En als ik iemand heb die ik lief heb, dan saya harus mengasihi dia seperti saya mengasihi diri saya sendiri, en ik hem moet lief hebben zoals ik mezelf lief heb, saya paksa dia makan sambal juga. dan zal ik hem forceren ook sambal te eten. Loh, karena saya mengasihi diri saya dengan sambal Want sebabnya. ik hou mezelf omdat ik van sambal hou. Nah, ini hukum yang lama. En dit is dat oude gebod. Hukum yang baru lain. En het nieuwe gebod of wet is anders. Saya harus mengasihi saudara saya Ik moet mijn medebroeder of zuster geloven, liefhebben, seperti Tuhan Yesus mengasihi saya. zoals de Heer Jezus mij lief heeft. Saudara tahu bagaimana dia mengasihi kita semua? Weet u hoe hij ons allemaal lief heeft? Tanpa syarat atau dengan syarat? Onvoorwaardelijk of met voorwaarden? Onder voorwaarden? Tanpa syarat. Onvoorwaardelijk. Seperti itu kita harus mengasihi saudara kita. En zo behoren we ook elkander lief te hebben. Tanpa syarat juga. Onvoorwaardelijk. Saudara, dia mengasihi kita. Broers en zusters, hij heeft ons lief. Tanpa batas juga. Grenzeloos. Jadi kalau saya bersalah kepada Tuhan, En als ik in de fout sta ten opzichte van God, dia tidak berkata, Daniel, oke, aku ampuni kamu, tapi coba 3 bulan dulu. en dat zal hij niet tegen mij zeggen, Saya mengasihi kamu, Daniel, cuma aku Daniel. beri percobaan 3 bulan. Daniel, ik vergeef je, Daniel, maar ik geef je een proeftijd van 3 maanden. 3 jaar. Kalau 3 bulan itu kamu nggak berdosa lagi, En als je voor 3 maanden lang niet meer zondigt, oh, aku ampuni betul-betul. dan zal ik je werkelijk, waarlijk vergeven. Kalau kamu berdosa dalam 2 minggu yang akan datang, En als je weer zondigt binnen 2 weken, oh, tambah 3 bulan lagi nanti. dan zal ik weer 3 maanden bovenop gooien. Kalau kamu belum 3 bulan jatuh lagi dalam dosa, En als je toch daar binnen die tijd weer in zonde valt, oh, tambah 3 bulan lagi. dan zal ik weer 3 maanden aan toevoegen. Ya, sampai mati nggak dikasih ini, saudara. En geloof ik, tot de dood zal hij ons nooit die echte Karena vergeving kesalahan geven. kita banyak. Omdat onze fouten veel zijn. Nah, ini yang Tuhan katakan. En dit zegt de Heer. Tapi Maar di dalam jemaat, in de gemeente, aduh, memang ada orang-orang yang gitu rasanya, saudara. mensen soms dat je... Aduh, gitu makan. Kalau kacang dimakan ini enak betul gitu. Pinda was zou je het opeten. Tapi ini orang. Maar het zijn mensen. Nah, tapi jangan takut, saudara. Maar wees niet bang, broers en Tuhan zusters. Yesus memberi kita cara juga. De Heer Jezus heeft ons ook mogelijkheden en methodes gegeven. Bagaimana cara kita mengatasi orang yang tadi itu, Hoe saudara. wij eigenlijk zulke problemen tegemoet kunnen gaan. Matius 18. En Mattheus 18, Ya, ini prinsip jemaat. dit is het principe van de gemeente. Jadi semua memang ada hal-hal yang Tuhan memang berikan kepada kita untuk Er zijn in itu. alle dingen dat de Heer toch een antwoord heeft gegeven. Ya, Matius 18. Mattheus 18. Di dalam Matius 18 ada hal yang kedua kali Tuhan Yesus berkata tentang jemaat.
is het wat de Heer gezegd heeft tot tweemaal toe over de gemeente. Yang pertama dia berkata tentang jemaat dalam pasal 16 Injil Matius. Het eerste heeft hij dat gezegd over de gemeente in Mattheus 16. Tapi kita nggak bicara yang pertama, yang kedua sekarang kita Maar daarover bicara. zullen we niet gaan spreken, maar we gaan het tweede gaan lezen in Mattheus 18. Mulai 15 sampai yang ke-20. Silakan Pak John baca. Vanaf vers 15 tot en met vers 20 in het Nederlands. Indien uw broeder zondigt, ga heen, bestraft hem onder 4 ogen. Indien hij naar u luistert, hebt gij uw broeder gewonnen. Indien hij niet luistert, neem dan nog 1 of 2 met u mede, opdat op de verklaring van 2 getuigen of van 3 elke zaak vaststaat. Indien hij naar hen niet luistert, zeg het dan aan de gemeente. Indien hij naar de gemeente niet luistert, dan zei hij u als de heiden en de tollenaar. Voorwaar, ik zeg u, al wat gij op aarde bindt, zal gebonden zijn in de hemel. En al wat gij op aarde ontbindt, zal ontbonden zijn in de hemel. Wederom, voorwaar, ik zeg u, dat als 2 van u op de aarde iets eenparig zullen begeren, het hun zal ten deel vallen, van mijn Vader die in de hemelen is. Want waar 2 of 3 vergaderd zijn in mijn naam, daar ben ik in hun midden. Ada beberapa hal yang penting tentang prinsip jemaat dalam ayat-ayat ini, saudara. Er zijn enkele belangrijke dingen over het principe van de gemeente in deze versen. Sebelum saya uraikan tentang masalah dalam jemaat, tentang orang-orang yang tadi itu, Voordat ik verder uitleg over die moeilijke zaken in de gemeente, van die mensen die het moeilijk maken, saya akan tunjukkan beberapa hal dulu tentang jemaat dalam ayat ini. dan zal ik even enkele dingen aan u doorgeven over de gemeente. Di dalam buku acara kita ditulis pertemuan para pemimpin jemaat dan persekutuan. In Ja, dalam buku het acara. programmaboek staat erop namelijk over de leiders in de gemeente en het programma. Seharusnya nggak boleh begitu cara nulisnya. Eigenlijk moet dit thema niet zo luiden. Ya, jadi antara jemaat dan persekutuan seolah-olah itu beda. Oh, Ja, dus maaf. eigenlijk niet dat er een verschil is tussen de gemeente en de gebedsgroepen. Ya. Saudara, menurut ayat 20, saudara perhatikan. Zullen we hier lezen in vers 20 dan, als we dat nu lezen. Jumlah minimum gereja itu 2 orang. Dat het minimum van een gemeente bestaat eigenlijk uit 2 mensen. Karena dikatakan di mana ada 2 atau 3 orang berkumpul dalam nama Yesus, dia hadir di situ. Want er staat geschreven, want waar 2 of 3 vergaderd zijn in de naam van Jezus, daar is hij in hun midden. Ini gereja. En dat is de gemeente. Tidak dikatakan harus ada gedungnya, ada pendetanya, ada alat musiknya, ada ini, nggak ada. Daar staat niet geschreven dat er eerst een gebouw moet zijn, er een voorganger moet zijn en ook muziekinstrumenten zijn. Pokoknya di mana ada 2 orang saja atau 1 lagi 3 orang berkumpul dalam namanya, dia hadir, itu gereja. Maar waar 2 of 3 vergaderd zijn in de naam van Jezus, daar is de gemeente. Ini yang saya katakan dari tadi. En dit wilde ik eigenlijk van daarnet, van het begin af aan al zeggen. Mengapa banyak kekacauan di antara kita dalam jemaat? Waarom zijn er zoveel verwarringen onder ons in de gemeente? Karena kita hanya lihat yang ada, nggak lihat di Alkitab ini. Omdat we zien naar de bestaande gemeenten die er zijn en niet wat de Bijbel zegt. Sehingga kita berkata kalau dia belum kebaktian hari Minggu itu belum gereja, itu namanya persekutuan. En we zeggen namelijk ook diegenen die nog niet op zondag bij elkaar komen, die is nog geen gemeente, maar dat is eigenlijk die persekutuan of die gebedssamenkomst. Mana ayatnya? En waar staan de versen Nggak daarover? ada ayat yang bilang kalau gereja itu harus hari Minggu. Er staat geen vers in de Bijbel dat zegt dat de gemeente op zondag, alleen op zondag bij elkaar komt. Justru yang benar gereja itu kebaktiannya tiap hari. Maar juist de echte gemeente is een gemeente die elke dag bij elkaar komen. Nah, pengertiannya tiap hari, aduh repot betul. Dia tiap hari mesti ke gedung gereja. Lah salah lagi kalau begitu. Maaf, kecepatan ya. Kalau kita mempercayai prinsip yang dipakai oleh istilah gereja bahwa mesti kebaktian di gedung gereja, pakai ada acara ini, ada acara itu, wah kita repot tiap hari mesti ke gedung gereja. Als wij begrip hebben van gemeentes zijn eigenlijk te maken heeft met een gebouw die we eerst moesten hebben en ook muziekinstrumenten, dan is het heel moeilijk voor ons om naar een gemeente te beginnen. Bukan begitu, saudara. Zo is het niet. 2-3 orang berkumpul dalam nama Yesus, dia ada di situ, itu Er staat gereja. geschreven waar 2 of 3 vergaderd zijn in zijn naam, dat is de gemeente. Maka itu perlu sekali di semua jemaat lokal yang sudah ibadah pada hari Minggu. En daarom is het voor iedere plaatselijke gemeente die al reeds bij elkaar komen op de zondag, Setiap hari di keluarga anggota jemaat harus ada gereja.
moet er ook zo zijn dat in ieder gezin van de gemeente, binnen de gemeente, ook eigenlijk een gemeente ontstaat. Karena di rumah itu pasti lebih dari satu orang yang tinggal. Want het zal over algemeen waar zijn dat in elk huis meer dan één persoon woont. Di rumah itu paling tidak ada 2 orang. Op zijn minst zal in zo'n huis 2 mensen wonen. Kalau saudara tinggal sendirian, En als u alleen woont, cari teman yang tempat lain. zoek er iemand anders, een ander vriend of vriendin. Untuk tentukan waktu kapan kita ketemu. Om een tijd te bestemmen wanneer jullie bij elkaar komen. Nggak harus di rumah. Het hoeft niet thuis te zijn. Bisa di park misalnya. Kan ook op het park. Ja, boleh. In het park. Mag ook. Ya, bisa di rumah makan. Kan ook in een restaurant. Bisa di dalam trein. Kan ook in de trein zijn. Pokoknya 2-3 orang kumpul dalam namaku. Op zijn minst dat er 2 of 3 mensen in mijn naam vergaderen, zegt de Bijbel. Itu gereja, dia hadir. En dat is de gemeente, dan zal hij daar tegenwoordig zijn. Nah, nanti kita akan lihat isinya apa kalau 2-3 orang itu ketemu. Straks zullen we dus horen wat eigenlijk de inhoud, wat betekent als 2 of 3 mensen bij elkaar vergaderen. Walaupun orang itu ketemu sebelumnya doa dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan hadir, kami bertemu di sini. Dat alhoewel 2 of 3 mensen bij elkaar komen voordat zij gebeden hebben in de naam van de Heer Jezus. Tapi setelah amin, Maar als ze dat gebeden hebben en amen zeggen. tidak memenuhi prinsip gereja. En ook de principe van de gemeente niet voldoet. Tapi mulai ngomongin orang lain. Kamu tahu En nggak dia begint begini? te Kamu tahu roddelen itu? over andere Kamu tahu mensen. nggak? Kamu tahu nggak? Ja, weet je wel, weet je dan, weet je. Itu bukan gereja. Maar is dat ook geen gemeente? Itu orang nganggur. En dat zijn eigenlijk werklozen. Bukan begitu. Nanti kita akan lihat Dat is het ayatnya. ook weer niet. Laten we straks maar de versen lezen. Lalu ayat yang ke-19, saudara. En in vers 19. Ini bicara soal kuasa dalam gereja, kesehatian. Hier praat over de macht van de gemeente, de eenparigheid. Kalau jemaat itu sehati betul-betul. En als de gemeente eenparig is, Kuasanya luar biasa. dan zal die geweldige macht uit kunnen oefenen. Ayat 18 dikatakan, apa yang diikat di bumi akan terikat di surga, apa yang dilepaskan di bumi terlepas juga di surga. En vers 18 zegt nou, wat gebonden wordt hier op aarde, zal ook gebonden worden in de hemel. Wat ontbonden wordt hier op aarde, zal ook ontbonden worden in de hemel. Inilah gereja itu. En dit is de gemeente. Luar biasa, saudara. Dat is geweldig. Tuhan memberi kuasa kepada saudara dan saya. De Heer heeft een macht gegeven aan u en mij. Bukan seorang diri loh ya. Niet alleen. Harus gereja. Het moet een gemeente zijn. Lebih dari 1, minimal 2. Het moet meer dan 1 zijn, minstens 2. Kalau sehati, En als we eenparig zijn, minta apa saja, wat we ook vragen, Tuhan jawab. zal de Heer antwoorden. Saya nggak tahu dalam bahasa Belanda, bukunya Anne van der Bijl itu bagus sekali, dan Allah bisa berubah pikirannya. En dat is namelijk het Nederlands boek van broeder Anne van der Bijl. Apa ya bahasa Belandanya apa itu ya? God verandert. Ja, nee, maar dat is een titel in het Nederlands, weet ik ook niet. Itu buku bagus, semua saudara harus baca buku itu. Het is een mooi boek van broeder Anne van der Bijl. U behoort dat te lezen. Pertama kali saya membaca itu dalam bahasa Indonesia, saudara. De eerste keer dat ik dat gelezen heb, het boek was in het Indonesisch. Saya sadar betul. En toen was ik van bewust. Betapa besar kuasa gereja ini. Wat geweldig groot de macht van de gemeente is. Kalau gereja berdoa, Als de gemeente bidt, semuanya berubah. dan zal alles veranderen. Buku itu ditulis En dat boek werd geschreven pada tahun 91. in het jaar 91. Kenapa? Waarom? Setelah Anne van der Bijl bersama timnya berdoa di Moskow, Want nadat broeder Anne van der Bijl met zijn team in Moskou gebeden had, dengan perintah Tuhan, door de gebod van de Heer en ja, opdracht van de lalu Heer. Tuhan berjanji setelah kamu berdoa, aku akan jawab doa itu. En heeft de Heer beloofd, wanneer je dat gebed doet, dan zal ik jouw gebed Lalu hancur negara beantwoorden. itu, saudara. En toen verandering brengen. En toen werd het hele land, Israël, Pemerintahan komunis viel hancur. uit elkaar. En ook het communisme die viel uiteen. Sifat Allah tidak bisa berubah. De eigenschap, karakter van God kan niet veranderen. Dia kudus. Hij is heilig. Nggak bisa dirubah itu. En die kan niet veranderd worden. Dia benci dosa. En hij haat de zonde. Itu nggak bisa berubah. En dat kan ook niet veranderen. Dia mengasihi orang berdosa. Dat hij ook de zondaar lief heeft. Itu nggak bisa berubah. Dat kan ook niet veranderd worden. Dan seterusnya dengan sifat-sifat itu Enzovoort en al die karakters, yang eigenschappen. bisa diubah. Maar wat wel veranderd kan worden, Kalau gereja berdoa als de gemeente bidt, adalah keputusannya. is zijn beslissing.